samen met Zoenje op een trekklam. Ik realize ik heb zoveel gekomen als ik kan het denken. Maak het zin, ik slaat boepen op. Niemand kan zien nu wanneer rijdt van mijn bins is getund. Ik vat die 10k voor een boeking, jij kijk eens de man. Plas en ik klap en is net beats wat mij heen is skunk. Ik vat die 10k voor een boeking, hij is te man. Hij is te man, 10k is te man. Yes, 10k voor een boeking is te man. En ik drank, ook kan niet veel volk zijn met mij niet. Want zij gaan horen dan hoe mijn tati uitklank. Toen je uit 10 het ik mis jou binnen, ik got er van. Vandaag het ik zo bij je beats, dat mijn beats mee bedankt. Mijn aan de kant, ons allemaal kan zien dat ik opgekomen is. Niet uit te zullen houden blind. Ik smile nog mijn niggas, zie op mijn gefriet is een gram. Het zieke laatst december toen, dan ga je gespin op een ring. In mijn rums, die niggas allemaal om me, je zoet is even mijn die zullen druk op je dank. Gunshots, funeral, beplanning wordt net violence.